Liek als een protte orenmelkveehouders had Dirk Oosterhoff zijn kei in het land staan. Een vertrouwd gezicht natuurlijk, maar toch is die krek even een oorzaak. Zocht je het verschil? Juist, Dirk had zijn keeltjes bij de ko. Zo, dat keeltje, dat liedje, die is nou 4 dagen oud, zeg maar. En de mem die rent er mee nou. En waarom wil je ook graag de keel bij de ko houden? Het had een aantal voordelen dat het keel bij de ko is. Die ko die past er 24 uur in de op. Dat hel ik nooit. En het keel ontwikkelt hem beter, beweegt meer. Er komt bij dat als het worst dat de beesten hun soort eigen gedrag doen kennen. Ja, daar je het wijzing bij, dus dan krijg je ik boeten door. Daar je het memmergedrag bij. Daar je het vanuit het keel, dus jongen, het zoogje bij onder mem, hè, dat er bij de mem drinkt. Dat zijn al je soort eigen dingen die het keel en de ko eigenlijk wel moeten kennen zoen. Het is gewoon een heel mooi systeem. Maar wel een systeem dat amper gebruikt wordt. Normaal sprutsen wordt namelijk na de geboorte het keel direct van de mem skieren en apart zetten. Toch is Dirk Oosterhoff net de enige pionier op dit net. Even verderop in Rotstergeest beziekt Bart Holtrop hetzelfde te doen. Ik vind dat helemaal leuk. Daar leest het te sliepen. Ja, dan is het heel goed zin, als je het 2 bultjes, dan leest de keel nou lekker te sliepen. Oké. Mooi hè? En waarom heeft hij besloten om de keeltjes bij de kei te houden? Zo'n ko die is 10 tot 15 jaar bij ons op een boerderij. En wij proberen eigenlijk om in die periode dat ze bij ons op een boerderij binnen het leven zo goed mogelijk voor ze te maken. Maar ik denk dat op het moment dat zo'n ko zich goed veelt, dat hij ook ouder wordt, melk produceert, maar minder stress erin. En dan krijg je er wel zulke beste kern van. Zo sterk. Nou, fantastisch. Sterk? Ja, vroeger dan toen ze bij ons op stal en dan kreeg ik die kern 2 keer per dag, kreeg ik niet melken. En nu krijgen ze de hele dag toch, ze noemen dan even een beetje, maar ze willen ik skin houden tot de mem. De mem let op ze, ze hebben wel degelijk contact met elkaar. En dan krijgen ze gewoon een hele sterke kern van. En een sterk kerel, maar een hele goede opvoeding, wordt letterlijk een hele goede ko. Tenminste, daar gaan we vanuit. Ja, klinkt logisch. Ja. Wat er wel leuk is om te vertellen, vroeger dan we hebben dit jaar geprobeerd, maar toen is het mislukt. En toen hingen we de kern, pleegmem en dan hingen we 2 kern bij de pleegmem. En dan hingen we die groep beesten in een stuk land en dan zeggen we eigenlijk net meer om. En op zich doen we dat heel goed, hè. De kern die groeit heel best. Alleen zien de interactie met u als mensen net. En wat we nu doen is dat het keel bij de mem zelf rint in de melkveestapel. Dus, en die kei die wil iedere dag 2 keer naar huis te hellen om molken te winnen. Het is, de vorige keer is het mislukt omdat die beesten te wild waren en dat we er net meer werken konden. En we denken dat we daar nou ja, een mooie middenfarming voor hebben. Waarom naar Dirk Oosterhoff? Ik bij hem leerde de keel direct om mooi te draaien in het systeem. Daarbij jet ik het toffeltje 2 keer thuis naar de melkstal. Dat smiet mooie plaatsjes op, maar in en al moet wel een dabel wezen vanzelfs. Ja, als je wel vanuit wat in het fjouw heb ik je keel bij de kei in en dat had ik gewoon die omdat ik vond dat het beter weer. Zo'n oktober verleden jaar staat het als een aparte melkstroom in een winkel. En wordt het dus ook verkocht als melken van kei, dat ik keel langer bijblijven of dat de kei, en daar ben ik normen voor dat ze ongeveer 3 maanden bijblijven. Dus, en daar krijg ik extra yield voor. Dus dat betekent dat de mensen wel reden zijn om er meer voor te betalen. Ja. Maar het is gewoon belangrijk dat mensen gaan realiseren dat door de producten die ze kopen, ze invloed herkennen op het landschap en op het landbouwsysteem. En ja, dat is denk ik heel wichtig.